Wij zijn de hondensportvereniging De Doordouwers in de Tienje. En wij geven sociale huishond en behendigheid. Eigenlijk voor de basisvaardigheden voor de honden. Zodat ze luisteren en gehoorzaam zijn en ja, makkelijk te hanteren worden. Daar doen we ons best voor. Ik heb die pionnen neergezet waar je doorheen kan zigzaggen volgen. En ik heb daar vlakbij dat ding heb ik dan die gele dingetjes liggen. Ja. Daar zou je eventueel het insluiten bij kunnen doen. Goed zo. Keurig. Eigenlijk heb ik vanaf mijn 12e heb ik eigenlijk altijd al honden gehad. En het is nooit uit mijn leven weg geweest. Wat vind je nou zelf zo leuk aan het trainen? Nou, het is eigenlijk altijd net als met kinderen. Als je ziet dat de kinderen gelukkig en tevreden zijn, zich vermaken, iets ontzettend leuk vinden. Ja, dat is eigenlijk met de honden ook. Je ziet in de honden het plezier gewoon als ze hier komen. Hij is nog een beetje jong, 1,5 jaar. Hij komt ook van Hongarije. Oh ja? Ja. Net zoals de baas? Ja, en hij is nu een beetje niet zo rustig. En thuis is het heel goed. Ja? Gaat het al goed, ja. Dus als je kan zien, hij heeft heel veel energie. Ja, behoorlijk ja. Ik woon hier met mijn vriendin. We hebben in Friesland, hier in Tienje, een huis gekocht. Oké. En, ik kwam hier om te werken. Friesland vinden we een echt mooie omgeving. En de hond ook? Ja, ik denk wel. Het? Ja, wel goed, maar ze is wat ouder, hè? Dus ze had al wat langer les aan en dat merk je dan wel natuurlijk. Ja. En op een gegeven moment, na een uur of 2, dan wordt het wat rustiger. Ja. En dan zocht ik dat de trainen effect aan had. En Mathilda, hoe jouwt die les? Ja, wel goed. Ja, hoe zoek je net wezen, denk ik. Ja, ze is heel geduldig. Dat ben ik zelf dan wel eens net, maar dat is juist wel goed. Hartstikke mooi. Het gaat eigenlijk om de baasjes. Het gaat erom dat de baasjes leren hoe ze met de hond omgaan. Maar het is juist hier dat ze dan handvaten krijgen, zodat ze dan op een goede manier met de hond omgaan. En is het regel om de baasjes handvaten te aan? Nee, dat of lusten de baasjes wel? Ja, dat gaat wel goed. Dat is het probleem niet. Nee.